Evers. We praten natuurlijk over een procedure in het kader van de wet noemen. Dat zijn serieuze zaken, daar hoeft geen show van gemaakt te worden wat mij betreft. En dat betekent dat ik eerst begin, meneer Evers, met u toch even een paar vragen te stellen. Hè? Want u bent degene in twee zaken, we hebben het over twee zaken, ja. Dat klopt. Ja. Mm-hmm. U heeft die mobiele telefoon op deze momenten, en dat is geweest, even kijken, 10 oktober 2017 om 11:15. En de andere die heb ik hier liggen. De dag daarna. Wat zegt u? De dag daarna. De dag daarna. Ja. Heeft u een mobiele telefoon in uw handen gehad? Absoluut. U zat in de auto? Absoluut. Op de, ja, ik noem het maar even de bestuurdersplaats. Ja. Nee? Dus dat klopt. Nee, want ik had even ergens gelezen dat het niet zou kloppen dat u de gedraging heeft niet plaatsgevonden. Nou, de gedraging als zodanig, het feitelijke, het vasthouden van de telefoon, kunnen we vaststellen dat je wel plaatsgevonden. Ja, ik heb daarmee bedoeld te zeggen dat niet kwalificeert onder het artikel. Ik begrijp wat u bedoelt, maar ik geef alleen even aan dat ik even wil weten wat er precies aan de hand is. We hebben het over de hoorplicht. Ik denk dat dat in deze zaak een ondergeschikt belang is, maar u noemt dat. Ja. Heb ik natuurlijk ook gezien. En dan, als ik het even zo samenvat, dan stelt u eigenlijk van ja, ik ben niet de bestuurder. Ik kijk maar even naar u. Tesla Software is de bestuurder. He, dus als er iets gebeurt, begrijp ik eruit, zegt u uit. Een foutje met Tesla. Nee, dat laatste niet. Nee? Ik ben verantwoordelijk. Oh, u blijft verantwoordelijk? Ik ben volledig verantwoordelijk. Okay. En ook als die software een fout maakt, dan ben ik degene die in moet grijpen. En ik ben degene die ook volledig verantwoordelijk is voor alle gevolgen die daaruit komen. Okay. Absoluut niet Tesla of absoluut niet iemand anders. Laten we dat dan even, dan is dat in ieder geval duidelijk. Want u zat wel op de bestuurdersplaats. Ja. U ging niet ernaast zitten of zo, nee. Of achterin. Nee. En u was aan het werk, heeft u net gezegd, in beide gevallen, in beide data. Ja. En dan neem ik aan dat u aan het internetten was en appen of wat dan ook. Volgens mij was ik in dat, ja, op dat ogenblik was ik een, ik was niet aan, ik bel, nee, bellen, dat is bijna niet meer van deze tijd, nee, maar het is echt, ik was een filmpje aan het maken en in een ander geval was ik iets anders aan het doen, maar ik was inderdaad aan het werk. Op een mobiele telefoon, niet op een iPad en niet op een laptop, want dat was volgens mij nog, dat is nog niet in de wet opgenomen, maar ik was gewoon ook op een mobiele telefoon aan het werk. Even voor mijn beeld, als het systeem opeens uitvalt, wat dan? Ik heb zometeen een filmpje ervan gemaakt waarbij u dat ziet, maar als het systeem uitvalt, dan krijg je een piep te horen, dan zegt hij piep piep en dan heb je zeg maar, binnen een seconde kun je dan het stuur overnemen op elk ogenblik überhaupt. Je moet heel regelmatig, elke 30 seconden moet je even je handen aan het stuur houden. Dat laat ik zo ook zien. En dan als je dat niet doet, dan gaat hij heel hard piepen en dan stopt die auto eigenlijk, als je dan niet reageert. Dus als je bijvoorbeeld, dat is wel eens gebeurd dat mensen onwel worden, bewusteloos, dan zegt hij, hey, ben je er? Elke 30 seconden. Als je dan niet reageert, niet even aan het stuur zit, dan gaat hij hard piepen. Als je dan nog niet reageert, gaan de lampen die gaan flikkeren en dan gaat hij, zeg maar, dan parkeert hij aan de rechterkant van de weg. En u rijdt, ik dacht ergens gelezen te hebben, alleen op de grote weg zo of ook in de stad? Nee, dat is echt, dit is alleen maar deze systeem op dit moment. Dat hangt af van de software die er is. Elke keer komt er nieuwe software. Maar op dit ogenblik is het ding alleen geschikt voor de snelweg. Dus ik zat op de A2, geloof ik. Nou, ik heb natuurlijk ook hier en daar wat bekeken. Ik heb gezien dat in de melding van, ik meen Tesla, dus openbare bron van internet, kan ik even niet zo gauw vinden, maar dat u zelf, dat de bestuurder, niet u, maar de bestuurder verantwoordelijk blijft. Oh, en ben ik helemaal mee eens. Dat heb ik besproken zo even in de gangigheid. Ik kijk even naar u, meneer Miller. Ik heb de stukken gelezen. Ik heb ook gezien dat u verwijst naar de memorie van toelichting bij 61A RVV. Die is uit 2002. Hè. U zegt, het is oude wetgeving, dus kan niet meer geldend zijn. Dat zeg ik niet zo. In grote lijnen, ik vat het maar even samen. Want toen heeft men nog geen rekening kunnen houden met deze ontwikkeling. Het was niet te voorzien, ja. Ik denk wel dat de wetgever daar licht ook moet laten schijnen. Ja, want... ja, dat is een van de elementen. En verder, ja, de software waarvan u zegt, ik denk dat de hoofdmoot is, van die is de feitelijke bestuurder. Ik vat het zo even samen. Wilt u op dit moment op wat u heeft ingediend
nog iets toevoegen. Ja, want ik hoorde u zojuist vragen, meneer Evers zat hier op de bestuurdersstoel, dus kennelijk heeft u daar waarde aan, of dat zo was. Of het daar waarde aan heeft, dat ziet u later wel. Ja, nee, maar precies, maar ik wil het daar even over hebben natuurlijk. Ja, u zegt, de bestuursplaats is in mijn ogen niet zozeer relevant. Er zijn ook wel eens in het verleden arresten geweest dat iemand die niet op de bestuursplaats zit, als bestuurder wordt aangemerkt. Het gaat er eigenlijk om, je hebt bestuursbedrijf wordt uitgerekt in de feitelijk bestuurder en de juridisch bestuurder. Nou, meneer Evers zegt ook van ik blijf verantwoordelijk, ik laat het onder mijn toezicht, laat ik het voertuig bewegen. Nou, dat is een typische vorm van juridisch bestuurder. Denk maar aan de rijinstructeur, er is ook recent nog een arrest over geweest, waarin gezegd wordt, ja, de rijinstructeur mag gewoon zijn telefoon vasthouden, geen enkel probleem. Gekeken moet worden of sprake is van feitelijk bestuurder zijn. En in mijn ogen is dat niet zo, want de definitie die daarvoor in de rechtspraak is ontwikkeld, is dat dat degene is die de bedieningsorganen van een motorrijtuig hanteert en door middel daarvan de voorbeweging en rijrichting van het motorrijtuig beïnvloedt. Dat is natuurlijk niet aan de orde, want het systeem stuurt zelf. Hè? Meneer Evert stuurt op het moment dat dat systeem aanstaat niet. Hij duwt ook het gaspedaal niet in. Dus in mijn zin is er geen sprake van feitelijk bestuurderschap en kwalificeert dus niet onder de delictsomschrijving. Zo had ik het ook begrepen. Zo stond het eigenlijk in de stuk. Ja, nee, ik wilde dat nog even toelichten, ook met het begrip uit de jurisprudentie. Als dat is wat u op dit moment naar voren wilde brengen, dan denk ik dat nu het moment is aangebroken. Tenzij, ik krijg even een vertegenwoordiger van Forum, of die op dit moment een vraag heeft. Dat is veel te kijken. Eerst wel, nee, akkoord, maar ik wil ja. Niet nee, dank u wel. De gelegenheid onthouden. Dat betekent dat we nu een filmpje krijgen. Oké. Ja, ik geef even. Ik wil even het volgende doen. Ik wil even zeggen wat mijn credentials zijn, waar ik gekwalificeerd iets over kan zeggen en wat niet. Dan wil ik even heel kort de mobiliteitsontwikkelingen laten zien. Wat gebeurt met auto's op dit ogenblik in techniek. En dan over doden, ongelukken en hoe dat daarmee zit. Vervolgens staat van het autonomous rijden en de statistieken met rijden met autopilot en rijden zonder autopilot. Want dat is een van de basis. En dan heb ik daarna een verzoek aan de rechtbank. Ik weet niet of dat is, maar ik heb op de achtergrond natuurkunde gestudeerd, toen bedrijfskunde, economie en daarna heb ik een aantal, en ik heb ook politicologie gedaan, dat is ook heel relevant hier. Maar in principe heb ik me bezig gehouden met softwareontwikkeling. Ik heb software gemaakt voor automatische magazijnen, industriële automatisering. Kunt u het concentreren op wat we hier vandaag over hebben en wat uw achtergrond is, dat is denk ik niet zo belangrijk. Oké, nou ik dacht misschien dat het iets te maken had waar ik iets over kan zeggen. Maar goed, dan gaat het over zelfsturing en de ontwikkelingen van zelfsturing en hoe je daarmee om kan gaan. Ik ben daar de afgelopen 6 jaar mee bezig geweest en ik heb daar een Tesla mee gekocht. En de afgelopen 10 jaar is allerlei technologische ontwikkelingen geweest, digitale trends die er eigenlijk voor gezorgd heeft dat die auto's nu op een hele andere manier gaan rijden. Die ontwikkeling gaat vrij snel, alles wordt elektrisch, autonomous en solar. 6 jaar geleden ben ik daarmee begonnen met elektrisch rijden. Toen ben ik naar Tesla overgestapt. En als Daimler, als je vraagt aan Daimler, wat is de toekomst van rijden? Dan is dat case. Dan zeggen ze, alle auto's zijn connected, autonomous, elektrisch. En die worden ook gedeeld. Dat is de grote ontwikkelingen. Nou, dan gaan we over zelfrijdende auto's praten. Wou ik u eerst even laten zien, heel kort, wat er gebeurt als jij op een gegeven moment een auto, als een auto zelf rijdt. En deze man, die drukt dat aardig uit. Oké, I'm not going to touch it. I'm not touching it. No, the car's watching. It sees, oh my gosh, the car knows exactly where the person ahead of me is in the lane. Because I could see it here on the dash. And, red light. But that was, that was interesting. Oké, ik zal het overslaan voor de rest. De man is heel erg voelt zich heel erg onaangenaam en voelt zich heel erg zeg maar, niet zeker van zichzelf. En je moet heel erg wennen aan de software wat hij wel kan en wat hij niet kan. Dat is in ontwikkeling. Ik heb vanochtend even een filmpje gemaakt om even uit te leggen hoe dat nou eigenlijk werkt. Mevrouw of meneer de rechter, even een demofilmpje. Ik ben nu onderweg naar de rechtbank. Ik wil even laten zien hoe dat nou eigenlijk werkt. Het is ongeveer 7:30 op dit ogenblik. De A2 is hartstikke vol. En ik laat even zien hoe autopilot nou eigenlijk werkt. Ik rijd nu op de A2. En nu is het echt gevaarlijk, want nu rijd ik zonder autopilot. Dan moet ik dus zeg maar 2 dingen doen. Dit mag natuurlijk niet. Hier heb je op het pedaal, zie je op het instrumentarium, zie je hier de auto. Zie je hier rijden. En je ziet de auto voor me.
Je ziet ook als ik allerlei auto's voorbij komen, links, rechts zie je dat. En ik kan nu met één knopje kan ik nu de autopilot aanzetten. Dan worden al die dingetjes boven blauw. Klik, klik. Hier zegt hij, de cruise control staat aan. Hij gaat 105 km maximum rijden. Hier komt er een auto langs mij. Die rijdt hier ook langs. Hij weet dus wat er aan de hand is. En aan de rechterkant heb je hier het stuurtje. En het stuurtje, zeg maar, dat is blauw. Dat betekent dat autopilot ingeschakeld is. Dus nu zien we dat die auto zelf rijdt. Nu zie je ook dat deze auto zeer stabiel gaat rijden. Hij blijft precies op de middenbaan. Hij weet precies wat er aan de hand is. Als deze auto voor mij stopt, dan stopt hij ook. Hij gaat met de bocht mee. En er zitten ook allerlei veiligheidsmaatregelen in om de bestuurder bij de les te houden. Nu op dit ogenblik zie je dat al. Ik moet even nu het stuur bewegen. En dan gaat het weer weg. We zullen zo meteen laten zien wat er gebeurt als dat niet zo is. De auto volgt nu ook gewoon alle regels die er zijn. Hij rijdt netjes, hij rijdt niet hard. Ik kan nu inhalen door even naar links te gaan. Dan ga ik de richting wijzen naar links. Dan moet ik even het wieltje aanklikken. En nu gaat de auto die gaat naar links. De richting wijzen moet ik weer terug doen. De volgende update van deze software, kan hij dat ook automatisch gaan doen. Inhalen en hij kan ook van de ene rechtbaan, van de ene snelweg naar de andere toe. Ik zal even laten zien hoe het eruit ziet met een bocht. En hier zien we als voorbeeld op de A10, waar de weg een bocht maakt naar links. En de autopilot kan dit prima aan. Het is altijd wennen om te zien wat er werkelijk gebeurt. We zien nu dat de auto nu ook accelereert, omdat de snelheid nu hoger wordt. En hij rijdt nu 100 km per uur. En nu ga ik vragen of hij naar rechts gaat. Dus ik doe de richtingaanwijzer naar rechts. En dan kijkt hij of hij naar rechts kan. En hij voegt nu gewoon automatisch in. Dus ik moet er wel bij blijven, ik moet de richtingaanwijzer aandoen. Maar de auto gaat zelf van de linkerbaan naar de rechterbaan. Je kunt ook zien hoe hij weet dat auto's eraan komen aan de linkerkant, aan de rechterkant, aan de voorkant. Dat kun je hier gewoon allemaal zien. Ook vraagt hij één keer in zoveel tijd, zegt hij van, kun je even je stuur vasthouden? Je kunt zelf rijden zo op dit ogenblik, dat is ook toegestaan. Maar nu zegt hij bijvoorbeeld, nu moet je hier apply light pressure on the wheel. En hij piept nu ook. En als ik nou niks doe, dan gaat hij piepen. En als ik dan weer niet reageer, dan schakelt de autopilot op een gegeven moment uit. En moet ik kijken. En dan zegt hij weer, boom, twee keer. En als ik het een derde keer doe, nou zegt hij, schakelt hij uit. En nu werkt hij ook de rest van de tijd, werkt de autopilot niet meer. Dus hij houdt je voortdurend bij de les. Dat heeft de RDW van Nederland ook gewoon gevraagd voor Europa. Tot zover de demonstratie van autopilot op de A10 om 7:15 op 's ochtends. En ik moet dus nu gewoon helemaal naar Utrecht rijden met mijn handen aan het stuur. Tot zover een korte demo. Oké. Dit was dus even hoe het werkt. En waar ik dus even wil zeggen van, had ik eigenlijk mee moeten beginnen, maar rijden met handen aan een telefoon is levensgevaarlijk. Het is echt gewoon volstrekt absurd dat mensen dat doen. 50% van de Nederlanders doet dat regelmatig. En het is gewoon volkomen belachelijk. Tenzij je in mijn ogen support wordt op deze manier. Als jij niet de auto in de gaten houdt, je wordt echt gedwongen tot actief monitorship. Als je dat niet doet, dan binnen een anderhalf minuut stopt hij dan helemaal met werken. Dit is even het filmpje van mijn aanhouding. Die wou ik nog even laten zien, is heel kort. Want dat ging eigenlijk belangrijk dat de politieagent ook gewoon iets tegen mij verklaarde, maar dat niet wou zeggen voor de camera. Zo, ik ben aangehouden door de politie. Of ik word aangehouden door de politie. Ze hebben mij gewoon gezien dat ik zat te werken. Dit is de eerste keer. Dat is wel bijzonder. Of ze gaan mij dus gewoon een bekeuring geven. €250.
En ik heb hem ook nog geleend. En ik zat op autopilot, dus ik zat een beetje te kijken van waarom is dit nou? Ik ben aangehouden en de reden was niet omdat ik slingerde. Die auto die reed volkomen stabiel, volkomen veilig op de snelweg en toch krijg ik een boete. Ik mag wel zonder handen rijden, maar ik mag mijn handen niet aan de telefoon houden. En eigenlijk is dat al ouderwets. Ik vond het belangrijk dat de politieagent tegen mij verklaarde, u reed niet gevaarlijk. En ik vroeg ook aan de politieagent, wie haal je meestal aan? Hij zei, we kunnen meestal de mensen 300 meter van tevoren kunnen we ze zien slingeren op de weg. Ze zijn gewoon levensgevaarlijk. Ze gaan de lijn over links, rechts. En dat was met u niet het geval. Tweede stukje is, ik zal het zo snel mogelijk doen, is van hoe gevaarlijk is het nou met zo'n autopilot rijden? En eigenlijk, binnenkort denk ik dat we de discussie aangaan, hoe gevaarlijk is het als je het niet doet? Hier zien we op de A2 iemand. En u moet even het rode autootje in de gaten houden. Op het moment dat u een piepje hoort, heeft de Tesla in de gaten dat er iets aan de hand is. En dan ziet u daarna dat een ongeluk gebeurt. Die mensen hebben het allemaal, hebben het prima overleefd. Maar het ziet er een beetje dramatisch uit. Maar die Tesla die ziet dat een seconde eerder dan alle anderen. En die zie je ook dat die ook veel meer in de berm moeten gaan om de auto te ontwijken. Piep, piep. Hij kijkt namelijk onder de auto door. Die auto, die Tesla, die stopt gewoon zelf. En die andere auto's, die moeten echt helemaal in de rechterbank zitten. Nou. We zitten met het aantal doden en ongelukken in de wereld. Er gaan 1,25 miljoen mensen dood in het verkeer. En dat varieert van 24 per 100.000 in Azië tot en met 17 algemeen. En 9 in Europa en 4 doden per 100.000 in Nederland. Wij doen het in Nederland helemaal geweldig. Komt ook door de wetgeving, snelheid, drunk driving, seatbelts, child restraints en ook de phone-wetgeving. Heel belangrijk. Overigens maar iets van 8% van de wereld heeft deze wetgeving. 92% rijdt daar niet mee om. Heel belangrijk dat dat gewoon gebeurt. Wil ik even laten zien hoe mensen rijden. Mensen zijn rampzalig. Die letten niet op. Die worden afgeleid. Hier zie je bijvoorbeeld een truckchauffeur. Die slingeren gewoon op de weg en die duwen weg. De autopilot, die heeft dat in de gaten en die wijkt dan ook uit. We zien nu 3 voorbeelden daarvan. Dan is het ongelooflijk belangrijk dat je weet wat de software wel kan en wat de software niet kan. Bijvoorbeeld, we hebben Uber, die heeft software gemaakt. En dat zie je hier. Die is zo slecht, die moet elke 10 kilometer ongeveer dat er iemand rijdt, moet die ingrijpen. En wat je nu ook hebt, is dat gewoon iemand gewoon overreden wordt, omdat de software gewoon helemaal niet deugt. Dus echt. Aan de andere kant heb je Waymo, dat is van Google. En die rijdt 36.000 kilometer helemaal rond. Heeft helemaal geen ingreep. Gewoon volledig automatisch 36.000 keer zonder één ingreep. En het enige ongeluk wat met deze mensen gebeurd is, is dat auto's achter hun geramd hebben. Dus er zit een verschil van duizenden keren in kwaliteit van software. Dat wil ik even. En dat iets bijvoorbeeld zoals Tesla nu goed werkt op de snelweg, betekent absoluut nog niet dat het goed werkt op de stad. En dat je het wel moet weten hoe je dat op dit ogenblik gebruikt. En als je nou kijkt van, ik heb dus nu gewoon nieuwe software gekregen op deze Tesla. Die heeft nu 8 camera's. En elke maand of elke 2 maanden krijg ik nieuwe updates. Dus iets wat onverantwoordelijk is, zeg maar, vorig jaar, is nu heel erg verantwoordelijk. Dan kom ik even tot de cijfers. De National Highway Security Agency, die heeft zeg maar onderzoek gedaan wat er gebeurt met auto's op het moment dat ze een autopilot gebruiken. En dan hebben ze in 2016 constateerden ze dat het ongeveer 40% minder ongelukken en minder doden tot zich had. Dat was 2016. Nu hebben ze dus een nieuwe versie van de software. En nu is het weer een factor 8 gedaald. En ze doen elke 3 maanden publiceert Tesla nu de resultaten van hoe vaak zo'n autopilot
ongelukken veroorzaakt en dat je dat vergelijkt met anderen. Nou, daar heb ik dan even dat rapport samengevat. Maar dat komt er ongeveer op neer dat gemiddeld in Amerika is elke 500.000 mijl komt er een ongeluk. Als je met Tesla, met alle gegevens, als je met die Tesla doet het elke 1,92 miljoen. En als die autopilot aan heeft, elke 3,3 miljoen. Het aantal doden is elke 86 miljoen kilometer dat er gereden wordt, gaat er iemand dood. En met Tesla is het 4 keer zoveel en nu de laatste update is het 7 keer zoveel. Er gaan dus veel minder ongelukken dankzij dit soort tools, omdat dat ding voortdurend oplet en werkt. Als je dan kijkt dat iemand met een smartphone heeft 20 keer meer kans op een ongeluk dan iemand die gewoon met zijn handen aan het stuur zit. Als je dat dan vergelijkt, dan scheelt dat een factor als iemand met een gewone auto een smartphone gebruikt. Dat scheelt een factor 100 vergeleken als je een Tesla hebt met een autopilot in het aantal ongelukken wat iemand veroorzaakt. Nou. Dus dat is zeg maar de achtergrond. Dus ik heb eigenlijk is mijn pleidooi van enerzijds heb je het juridische argument. En wat ik van de rechter zou willen vragen, maar wat mij blij zou maken, is één, dat u laat blijken dat ertoe doet. Maar vooral wat ik eigenlijk wil, is dat die wetgeving op dit ogenblik volkomen achterhaald is. We zitten nu van, als je met mobiel achter je telefoon, achter je auto zit, ben je strafbaar. Als je een laptop hebt, niet. En een iPad niet. Daarmee wordt het aangepast. Maar het moet ook gekeken worden hoe goed zijn die apparaten. En hoe goed is die software die zich gewoon op dit ogenblik heel erg snel ontwikkelt. En dat de wetgeving zich daarbij moet aanpassen. Ik heb volgende week een afspraak, of twee weken, bij het RDW. Die is daar ook heel erg actief mee bezig. Maar het ministerie moet er ook mee bezig zijn. En ik denk dat ook de rechtbank wilde ik in ieder geval vertellen dat dit soort ontwikkelingen heel belangrijk zijn bij de evaluatie van gevaar. Want ik ben het dus helemaal mee eens dat gevaar moet vermeden worden. Mensen met een gewone auto en een mobiele telefoon zijn levensgevaarlijk. Maar met die autopilot zijn ze eigenlijk veel en veel beter dan gewone auto's. Dank u wel. Ik heb daar helemaal niks aan toe te voegen. Ja, een paar vragen als het niet bestaat. Wat kan de autopilot nog niet? De autopilot kan nog. Er zitten 8 camera's in. Er zit bijvoorbeeld 1 camera in die speciaal voor rode lichten is. Die werkt nog niet. En rotondes. Dus in de stad, met dwars dingen, dat kan die op dit ogenblik nog niet. En hij werkt op dit ogenblik alleen maar bij goede, overzichtelijke wegen. Eigenlijk is het systeem nu vooral geautoriseerd en goedgekeurd voor snelwegen. En alle andere dingen, daar moet je heel erg op letten. Zoals bijvoorbeeld een agent op een vluchtheuvel staat en een stopteken geeft, dan reageert die Tesla daar niet op? Nee, dan reageert hij op dit ogenblik nog niet op. Daar ben je zelf verantwoordelijk voor dat soort dingen. Ja. En ik heb ook op die Tesla site gekeken en er staat dan bij elke release staat bij gebruik van de autopilot moet de bestuurder altijd zelf opletten en actief blijven en gereed zijn om op elk moment in te grijpen. Ja. Wordt u dan daar niet al gewezen op het feit dat u dus altijd zelf moet opletten en daarnaast kunnen er eventueel waarschuwingen komen om in te grijpen? Ja, het zijn enerzijds ben je altijd zelf verantwoordelijk. Dus wat dat betreft is het ook als ik dat gebruik, dan kijk ik ook, je wordt ook gedwongen om elke 20, 25, 30 seconden afhankelijk van het gevaar, moet jij gewoon al naar het stuur alleen al vasthouden en moet je ook gewoon kijken naar wat er eigenlijk gebeurt. En ik kan dan meestal met zo'n snelweg, als die overzichtelijk is, dan kun je gewoon zeg maar 10, 20 seconden, 30 seconden vooruit kijken. En dan kun je overzien of daar problemen komen. En dat doe ik dan ook zelf. Hoe schat u het risico in van overmatige afhankelijkheid van aan het systeem? Er komt een waarschuwing, je denkt, ja, er komt elke 30 seconden waarschuwing een klik weg. Komt na 30 seconden, daarna weer een klik weg. Word je daarmee niet te afhankelijk van het systeem? Ja, kijk, er zijn op dit ogenblik iets van 20% van de auto's heeft nu cruise control. Hè? En iets meer is adaptive cruise control. Daar zit nog helemaal geen time-out in. Daar zijn mensen eigenlijk, dan is de gaspedaal en de rem. Dat is al helemaal ingevoerd, dat mensen dat al gewoon gebruiken. Het stuurwiel is nieuw. Daarom staan er ook vrij grote waarschuwingen altijd. Hou je handen aan het stuur, zegt zelfs Tesla niet. Niet alleen maar van je bent verantwoordelijk, je moet uitkijken. Nee, Tesla zegt, hou je handen aan het stuur. Want het is wat dat betreft nog allemaal, zijn ze extra voorzichtig ook vanwege wettelijke dingen. Maar
Die ontwikkelingen gaan zo snel dat zeg maar, zich heel snel ontwikkelt. En wat blijkt nou uit de statistieken? Auto's die dus gewoon autopilot gaan hebben, maken 7 keer minder ongelukken en 4 tot 6 keer minder doden in het verkeer. Dankzij het feit dat je die systeem hebt. Want die let gewoon veel beter op dan een mens. Veel en veel beter. Oh ja, ik vroeg me af of u vanochtend een headcam op had. Een wie? Een headcam, of dat u zelf aan het filmen was. Nee. Ik zei ook van, ik ben eigenlijk, ik wil zeker ook... De RDW die zegt ook van, je mag ook gewoon zonder handen rijden. De RDW heeft dat gewoon, zeg maar, voor heel Europa goedgekeurd. Dus het is niet erg dat je gewoon zonder handen rijdt. Alleen die telefoon, die mag je dan niet vastvangen, omdat er een andere regel is. Ja. Ik heb dus ook vanochtend, was ik in overtreding om dit demofilmpje te maken. Dat heb ik ook in de film ook gewoon toegegeven. En zeker, er was ook 2 seconden dat die autopilot niet werkte. En dat ik dus, omdat ik hem aan wilde zetten, toen reed ik met een auto en een telefoon. En dan doe je 2 dingen. Dan zie je ook dat die auto ook meteen gaat slingeren. Als die autopilot aangaat, dan ben je veilig. Maar als je die autopilot niet aangaat en met je mobiel, dan is het echt dan vind ik het heel levensgevaarlijk. Dank u wel. Zal ik verder gaan met mijn standpunt? Ja, gaat u weer. De hoorplicht. Als deze zaak nou zo kennelijk dat het niet gehoord had moeten worden, dat lijkt me niet. Dus de hoorplicht is geschonden. En daarmee is het kantonberoep gegrond. Dan gaan we dan nog wel even kijken, en niet het besluit van in beide zaken besluiten van de officier vernietigd te worden. Dan gaan we nog wel kijken wat er dan met het administratieve beroep moet gebeuren. Namelijk zijn die sancties terecht opgelegd. En wat mij betreft wel. Vaststaat dat meneer zijn telefoon vast had in beide gevallen. En dan kijken we naar artikel 61a van de RVV. Dan gaat het om degene die het motorvoertuig bestuurt. En was... betrokkenen nu in die gevallen de feitelijke bestuurder van de auto. Maar wij betreffen het besluit van de officier inhoudelijk wel juist wat dat betreft. Daar wijzen ze ook op de wetgeving. Daar laten de vraag of het voertuig zelfstandig uit op grond van de wet, de RVV en de WVW, nog steeds de bestuurder van het voertuig. U heeft dus als bestuurder onder het rijden uw mobiele telefoon vastgehouden. Hetgeen niet is toegestaan en daarom is de beschikking terecht aan u opgelegd. Ik heb in de beleidnota wat artikelen toegevoegd. Dat zal ik niet allemaal voorhouden. Het gaat ook om over die waarschuwing die de autopilot kan geven. Meneer zegt zelf ook, die zit daar ingebouwd. En het gaat ook over de afhankelijkheid van de automatisering. Daarbij, als ik dan alleen misschien even de eerste voorlees. Dat is ook omdat ook Elon Musk daar een stukje over heeft gezegd. From version 8, if 3 audio warnings are dismissed within an hour, autopilot will be disabled until the car is parked. Yeah. Dat leek ook wel in het filmpje van meneer. Autopilot accidents far more likely to for expert users. They get very comfortable with it and repeatedly ignore the car's warnings, Musk said. Describing the way these drivers dismiss alerts as reflex actions. And adding that Tesla's data shows that some users dismiss 3 warnings a minute. Nou, er zit dus een gevaar in, wat ik wil zeggen, om te afhankelijk te worden van het systeem. En wat meneer ook zelf zegt, je bent en blijft volledig verantwoordelijk voor wat die auto doet. Ja. Recent, en daar heb ik ook overgelegd, heeft de rechtbank Utrecht nog een uitspraak over een gelijke zaak gedaan. Een soortgelijke zaak. Ook iemand een telefoon vasthield. Daarbij het recht gezet, zelfs indien de autopilot rijdt, is een bestuurder noodzakelijk. Een persoon die bepaalt waar de auto heen gaat, iemand die kan ingrijpen bij noodsituaties en iemand die verantwoordelijk is voor wat de auto doet. Dat is ook het standpunt van het CVOM. Er zijn in feite 2 soorten bestuurders. De RVV heeft daar onderscheid gemaakt. Feitelijke en juridische. En meneer zegt, ik ben in dit geval de juridische, ik ben te vergelijken met de rijschoolhouder. Dat is ook een juridische bestuurder. Ik ben van mening dat meneer een feitelijk bestuurder is. Kenmerkend voor een bestuurder is dat hij de macht heeft, de totale controle over het voertuig. Immers, het zit niet voor niks, een gaspedaal in, een rem, wat te denken van de stuur. En bij een ingeschakelde autopilot blijft... de persoon die achter het stuur zit, de macht over de auto houden. De bouwers van het motorvoertuig, in dit geval Tesla,
maken de bestuurders van hun voertuigen overigens op verschillende manieren duidelijk. Dat er automobilisten zijn die rijden zonder gebruik te maken van het gaspedaal. En de rem wil dus niet zeggen dat zij geen bestuurder meer zijn en geen verantwoordelijkheid meer dragen. Immers zij dienen wanneer nodig en indien de autopilot dat vraagt, in te grijpen door te sturen, te remmen of gas te geven. Betrokkenen blijft diegene die ten alle tijde eindverantwoordelijk is voor het voertuig en veilig aan het verkeer deelnemen. De optie om de auto zelfstandig te laten rijden moet worden gezien als ondersteunend aan de feitelijke bestuurder van de auto, de natuurlijke persoon. De autopilot is niet bedoeld voor het rijden zonder aandacht op de weg en er zijn al een aantal ernstige ongelukken gebeurd met dergelijk voertuig door de bestuurder dag niet te hoeven opletten. Ik heb er nog bij gezet, overigens heeft de gemachtigde geen enkel bewijs opgelegd dat de pilot was ingeschakeld. Het is wel gesteld. Het filmpje is, ik wil die discussie niet op dat punt zo eigenlijk voeren. Het filmpje is overigens na de gedraging, maar laten we dat rusten. Was betrokken nou de feitelijk bestuurder die het motorvoertuig, de Tesla, bestuurde? Jazeker, geen enkele twijfel mogelijk. Dit betekent dat hij zich dus aan het verbod op het vasthouden van een telefoon moet houden. Meneer zelf heeft erkend zijn telefoon vast te hebben gehad. En bovenal is gezien door een agent, is er geen discussie over het verkeersgevaarlijke gedrag. Ik ken helaas vele voorbeelden waarbij aandacht voor een telefoon tot ernstige, zelfs dodelijke verkeersslachtoffers heeft geleid. Ja. Wat mij betreft zijn de beroepen dan ook ongegrond. Over de proceskostenveroordeling, er is verzoek gedaan om de proceskostenveroordeling verzoek ik toe te wijzen. Het gaat om twee zaken hier, die zijn nagenoeg identiek. Daarom dienen deze te worden gezien als samenhangende zaken, als bedoeld in artikel 3 van het besluit proceskosten bestuursrecht. En het wordt gezien als één zaak. Dus voor mij betreft kan één procespunt worden toegekend. Dank u. Ja, over ongevallen met een Tesla, dit is dan het model X of 10. Het zal 10 zijn. Ja, op de highway 110 in Mountain View. Dat is dan, ik heb het niet goed afgelopen. Ja. Maar dat is u ongetwijfeld bekend en dat is gewoon een openbare bron. Daar heb ik wat wel zijn in. En als ik daar nog iets op aan toe mag voegen. Er zijn dodelijke ongelukken gebeurd, maar er gebeuren dus in Amerika 40.000 doden per jaar. En het aantal doden is dus een factor 7 keer minder met autopilot dan niet. En het is ook zo dat voor sommige dingen dat er ook niet geschikt is. Dus dit was een geval bijvoorbeeld bij een splitsing. En daar was de hele wegmarkering was echt super slecht. En die zorgde eigenlijk gewoon dat die auto helemaal verkeerd reed. Maar het aantal doden is gewoon significant veel minder met dit soort tools. En dat was het argument. Moet u nog reageren op het standpunt van de vertegenwoordiger? Ja, even kort, want ja, goed. Ja, alles staat erin natuurlijk. Ja, precies, alles staat erin. Alleen ik wil de vertegenwoordiger van het Openbaar Ministerie wel vragen van waarom zou een verschil tussen iemand die in een Tesla rijdt, waarom zou dat gerechtvaardigd zijn om iemand die in een Tesla rijdt anders te behandelen dan een rijinstructeur? De rijinstructeur zit niet alleen in de auto, maar zit iemand feitelijk achter het stuur. Alleen daarom al is er een verschil. Klopt, maar dat is een ongekwalificeerde en iemand die nog aan het oefenen is om eigenlijk te gaan rijden. We hebben hier wel te maken met een systeem dat natuurlijk geavanceerd is en zelf kan rijden. Dat hebben we net ook gezien. Dus daar zit wel een wezenlijk verschil in. Het is zelfs toegestaan volgens de RDW om daarmee de weg op te gaan. En iemand die nog aan het oefenen is, mag alleen met iemand daarnaast de weg op. Ja. Ik heb u een antwoord gegeven. Okay. En moet het met deze regels nu doen? Die zijn aangeleefd. Ja. Dat is wel een goede constatering. Nou, even wachten, we gaan niet om elkaar kletsen. U bent klaar met uw vraag? Ja, en dan kijk, er wordt ook gezegd van ja, je moet nog steeds wel wat dingetjes doen in die autopilot om dat systeem werkende te houden. Maar ja, een rijinstructeur moet ook dingetjes doen. Die kan ook niet gewoon op zijn telefoon gaan zitten en alleen maar mee bezig zijn. Eén, dan krijgt hij geweten dat hij een slechte rijleraar is, want dan heeft diegene wat naast hem zoiets heeft van ja, wat ben jij nou aan doen? Dat is nu niet zo relevant. Maar dan nog, die moet ook vooruitkijken, kijken of er gevaarlijke situaties ontstaan. Links, rechts, moet ik ingrijpen, moet ik remmen, moet ik aan de handrem trekken, moet ik zeggen, ga naar rechts, ga naar links. Dus die is ook bezig. En die zou het wel mogen. Ja, op grond van de nota van toelichting, ik denk dat we er niet omheen kunnen om daar onderscheid in te maken. Ik denk dat iemand die in een Tesla rijdt precies hetzelfde is. En dus alleen juridisch bestuurder. U wilde als laatste nog wat zeggen? Ja, ik vond wat u net zei van we moeten het doen met de regels die we hebben.
En ik denk dat we ook moeten zien dat we hebben deze regels, of nou juridisch bestuurder of fysiek bestuurder, of dat is dan daar doen. Maar mijn punt voornamelijk is, van deze ontwikkeling gaat zo snel, die zorgt voor een veel veiligere manier van werken. 50% van de Nederlanders zit gewoon regelmatig met zijn tengels aan de mobiele telefoon in een auto die er absoluut ongeschikt van is, die allemaal doden veroorzaakt. Wij moeten anders gaan kijken tegen dit soort systemen. We moeten ze gaan normeren en we moeten ze gewoon gaan in de wet gaan schrijven. En die regels zijn er nu nog niet in, want die zijn van 2002. En dat is hoog tijd, en dat wil ik dan ook de rechtbank zeggen, om dat ook dan te acknowledgen en dat we zeggen van ja, daar moeten we inderdaad iets in gaan veranderen. Dat is niet de taak van de rechtbank, maar misschien dat aangeven wel. Ja, goed. Maar u heeft uw contacten kennelijk in Den Haag, dus daar zult u dan uw contacten moeten aanspreken om verandering van wetgeving erdoor te krijgen. Ik ben maar gewoon een burger. Ik ga over de zaak nadenken. Ik besluit de behandeling. Ik ga erover nadenken. En dat betekent dat ik uitspraak zal doen 22 november om 1 uur ergens in een van de zalen van deze rechtbank. Ja, dat was het voor vandaag voor wat betreft deze beide zaken. Dank voor uw komst. Dank u wel. Iedereen, goeie rit naar huis.